Depuis 2004, l'association Yad Unum, présidée par le père Patrick Desbois, de vereniging Yad Unum is gesticht in 2004 en wordt voorgezeten door Patrick Desbois. We zijn naar Oekraïne geweest, in Rusland, en we verzamelden daar getuigenissen van Joden en zigeuners die werden, of over Joden en zigeuners die werden gefusileerd. We proberen hun geschiedenis opnieuw samen te stellen. De meeste van die executies waren publieke executies aan de rand van het dorp, langs de weg. Op dit moment hebben wij meer dan 3000 getuigenissen uit de ex-USSR en Polen bijeengebracht. Op dit moment is er een ploeg in Moldavië, in Kishinev en Rey, en willen ook naar een streek in Oekraïne. Ik wil vandaag een overzicht geven van het onderzoek dat wij hebben verricht naar de Holocaust per Google. Ik wil u de vragen meegeven die wij gesteld hebben en de hypotheses die wij onderzocht hebben. U ziet op deze kaart dat ons werk nog lang niet af is. Wij proberen deskundigen te verzamelen in zaken de Holocaust in het Oosten. En wij proberen daar wetenschappelijk onderzoek naar te doen. Een van de problemen waar wij op dit moment het meest mee bezig zijn, is het verzamelen van informatie over vorderingen. Of liever inschakeling van het leger. Nu, wie wordt er zo al gevorderd? Het gaat om mensen die door de starost of door de lokale politie worden gevorderd. Ceux qui, au cœur de la fusillade, jettent des pelletées de terre sur les personnes fusillées. Ceux qui déplacent la planche prise dans leur ferme, en travers de la fosse. Cette planche sur laquelle avancent les victimes avant que les tireurs ne fassent feu. De houten planken leveren waarop de slachtoffers moeten staan vooraleer ze worden geëxecuteerd. Condamnés à étouffer dans la boue et le sang des fusillés. Ce sont aussi ceux qui amènent leur chariot sur le site de diegenen die met hun kar naar de plaats van executie gaan en daar de slachtoffers opladen. Ce sont aussi ceux qui le soir affaissent les vêtements des morts degenen die de kleding van de doden meenemen om die dan te verkopen. En om diegenen die tijdens de executie op verzoek van de Duitsers koken, te drinken, geven en zo verder. Het is een heel ingewikkelde kwestie. Er werd dan ook een workshop georganiseerd 2 jaar geleden met deskundigen uit de voormalige Sovjet-Unie. Nu, hoe kunnen wij de rol van die mensen, hun betrokkenheid bij de misdaden bestuderen, benoemen? Het zijn mensen die op een dag in hun dorp de Duitsers hebben geholpen bij de vernietiging. Zij handelden op verzoek van de lokale overheden en op verzoek van de Duitsers. Maar is dit een gewoon gebruik van de voormalige Sovjet-Unie van voor de oorlog? Of werd dit speciaal uitgevonden om die genocide te organiseren? We hebben gekeken naar de oorsprong van dat fenomeen van gevorderde burgers. De vordering
werd gezien als een dienst voor de maatschappij. In heel wat kolkhozen waren er personen die 's ochtends aan de deur van een burger gingen kloppen om hem te zeggen dat hij aan de slag moest of een bepaalde taak moest uitvoeren. Ze hadden ook disnieks. Dat waren mensen die verantwoordelijk waren zo voor 10 huizen. En zij moesten dus boodschappen doorgeven aan de 10 gezinnen waarvoor zij verantwoordelijk waren. Zij konden soms ook tot taak hebben om de burgers aan het werk te zetten. Sinds de jaren 30 was dit dus een heel gewoon fenomeen op het Russische platteland. Maar wat gebeurt er als je je niet van die taak kwijt? Die vraag blijft open. Er zijn 2 belangrijke gebeurtenissen waarmee we rekening moeten houden wanneer wij dit fenomeen bestuderen voor de oorlog en tijdens de Duitse bezetting. Tijdens de grote hongersnood hadden Rusland en Oekraïne te kampen met massale sterfte. Se répétèrent par la suite lors des fusillades massives perpétrées par les nazis. En dat werd gevolgd tijdens de Tweede Wereldoorlog door executies. Tijdens de hongersnood werden de lijken die in de dorpen lagen opgehaald door burgers en begraven. Wat verder ook nog belangrijk was in de jaren 30 op het platteland, is inderdaad die vordering. Als iemand uit het dorp werd verdreven, dan werden zijn bezittingen vaak openbaar verkocht. En de vervolging van de Joden nadien door de nazi's volgde een gelijkaardig schema. Dus deze gebieden hadden al te kampen gekregen met massale sterfte en de burgers hadden blijkbaar al bepaalde reflexen, bepaalde gebruiken om te gaan met dergelijke gebeurtenissen. Andere vraag die we bestudeerd hebben voor de invasie. Waren de Duitsers op de hoogte van dat vorderingssysteem van de ex-USSR? Toen de Einsatzgroepen werden opgericht, net voor operatie Barbarossa, werden er een hele hoop valse Duitsers ingezet die het terrein goed kenden en een belangrijke rol hebben gespeeld bij de uitroeiing van de Joden in de voormalige Sovjet-Unie. Toen de Duitse troepen aankwamen in de Russische dorpen, werd een persoon aangeduid die de orders van de Duitsers moest doorgeven. Een andere belangrijke figuur, een andere speelfiguur was het hoofd van de lokale positie. Nu, als er wordt besloten dat er een executie komt, wie geeft dan de opdracht om de burgers op te halen? De Duitsers? Of geven die Duitsers gewoon een order door aan hun tussenpersoon en heeft die dan nog een vrije keuze? Heel vaak wordt er heel wat verantwoordelijkheid overgelaten aan die tussenpersoon. Korolev beschrijft een voorbereiding van een executie in Minsk. In de zomer van 1942
et le chef de la police, hebben het hoofd van de politie et d'après moi quelques collaborateurs du SD de Baranovici arrivèrent en véhicule à Snov, où les deux derniers m'ordonnèrent de me préparer à partir et de les accompagner. Mij gevraagd om me voor te bereiden en hen te vergezellen. Se déroulait le soir. Het was avond. In het bos wees een van de Duitsers een plaats aan waar een put moest worden gegraven. Hij gaf de afmetingen aan met zijn voet. De Duitsers stelden voor om lokale burgers te vragen de put te graven. Leskevici was het dorp het dichtst in de buurt en dus stuurde ik daar iemand naartoe om de burgers op te halen. Het ging om een 30-tal personen. Miller, Veres en 2 Duitsers uit Baranovici kwamen ter plaatse de volgende ochtend nadat de put was gegraven. De Duitsers en de lokale politie hebben dan de slachtoffers naar die put gebracht en hen gefusilleerd. L'initiative de la réquisition de locaux apparaît avoir été le fait des Allemands. In dit geval werden de burgers dus gevorderd door de Duitsers. Dit toont aan dat die beulen op eender welk moment in de voorbereiding van de fusillade kunnen worden gevorderd. De slachtoffers moesten zelf een put graven, 's avonds in de nacht. En 's ochtends werden zij daar dan gefusilleerd. La réquisition permettait sans doute aux tueurs une rapidité et une mobilité d'action. Op deze manier konden de daders heel snel handelen. Burgers werden niet enkel gevorderd voor het graven van die putten, maar voor allerlei werkzaamheden ter voorbereiding op een executie of tijdens een executie. Het kan gaan om heel uiteenlopende taken. We hebben vastgesteld dat een executie van Joden niet op dezelfde manier plaatsvond in alle dorpen. Het aantal slachtoffers, het aantal beschikbare beulen, hun ervaring, het klimaat, het seizoen. Er waren een hele hoop parameters die verschilden van de ene plaats tot de andere. Maar die requisitie, die vordering, dat is wel een fenomeen dat we op verschillende plaatsen hebben kunnen vaststellen. Een aantal voorbeelden. Vorig jaar zijn we naar Wit-Rusland geweest, in de huidige regio Brest. In bepaalde gevallen bleek dat de gravers tijdens de executie aanwezig waren en dat zij de put moesten dichten na de executie. Dat was bijvoorbeeld het geval voor deze man hier, Michail Antonovic, die geboren is in 1924. Hij woonde in Lakovici, in de regio Brest. En op een ochtend, onder Duitse bezetting, werd er aan zijn deur geklopt en ze moesten komen. Ze moesten ook een schop meenemen. Een 50-tal mensen werd op die manier gevorderd. Michael heeft daarover getuigd. Hij zei dat ze niet zeiden wat er ging gebeuren. We gingen gewoon mee omdat we bang waren dat we zouden worden gedood. Les Lettons, sur ordre des Allemands qui ne faisaient que passer sur le site de la fusillade pour superviser l'action, les Lettons fusillaient les Juifs au bord d'une fosse. De slachtoffers werden aan de rand van een put neergeschoten. Dat was de eerste groep. Dan volgde een tweede groep, een derde groep, een vierde groep. Na die vierde groep geëxecuteerde dichten wij de put. Michael heeft zo de volledige executie gezien, meegemaakt. Er werd hen gezegd, zorg ervoor dat de Joden bedekt worden met grond, zodat de honden ze niet opgraven.
Dans les cas présentés, les policiers locaux et l'administration de lokale politie en de lokale overheden hielden zich bezig met het bergen van de lijken. Ainsi, à Kislavici, dans la région de Smolensk, Anna Alexandrovna, née en 1928, Anna Alexandrovna is geboren in 1928 en zij maakte de executie mee van de Joden uit haar dorp aan de rand van een ravijn. En op deze foto staat zij op exact dezelfde plaats als tijdens de executie van de Joden. Là où se trouvent les arbres. Et elle a entendu les tirs, en fait. Ze hoorde de schoten. Les quelques mille juifs du village. Er waren een duizendtal Joden in het dorp die werden bijeengebracht door de lokale politie in een soort kloof die we hier niet kunnen zien. Een kloof met slechts één ingang. Een doodlopende kloof dus. Seulement 2 Allemands se sont mis à l'entrée. 2 Duitsers stonden aan de ingang van het ravijn met mitrailleurs om ervoor te zorgen dat de Joden niet konden vluchten. De lokale politie stond in de heuvels ook gewapend met mitrailleurs en op die manier werden de Joden in dat dorp geëxecuteerd. Anna Alexandrovna kwam buiten om te kijken naar de executie. Haar moeder vond haar terwijl ze naar de executie aan het kijken was en bond haar daarna aan het bed zodat ze niet meer kon ontsnappen, maar haar broer heeft haar losgemaakt en samen zijn ze dan verder gaan kijken naar die executie. Dus de Joden werden vermoord met mitrailleurs en de lijken gewoon opgestapeld. Door de vreselijke stank vorderde de politie enkele dagen later burgers om de lijken te begraven. Maar die doodgravers waren niet de enigen die gevorderd werden. Of dat was niet hun enige taak. In Ingulets, in de regio Dnipropetrovsk, Yevgeny est né en 1926. Ontmoeten we Yevgeny, die geboren werd in 1926. Op een dag brachten de Joden de nazi's liever alle Joden samen in het theater. Ik werkte toen in de stallen. De brigadier zei me om de paarden voor te spannen en naar het theater te rijden met de kar. Nous sommes arrivés devant le théâtre. We zijn aangekomen bij het theater. Les Juifs ont chargé leurs affaires sur les chariots. En de Joden stapelden alles op de kar. Daarna maakten we een kolonne, dat ziet u hier. Yevgeny volgde de kolonne Joden met zijn kar. Dans lequel 2 grandes fosses avaient été creusées. Ze kwamen aan bij 2 grote putten die waren gegraven. Dat ziet u, die plaats ziet u hier op de foto. Ter plaatse moesten de Joden zich volledig uitkleden en werden ze met de mitrailleur vermoord. Yevgeny moest wachten tot de executie afgelopen was. En daarna moesten hij en de andere gevorderden alle bezittingen van de Joden naar de kerk brengen waar ze werden opgeslagen. Autre exemple, à Romanivka, een belangrijke Joodse kolonie voor de oorlog. In de regio Mykolaiv. Daar ontmoeten wij Anna Pavlovna, die ook getuige was van de executie van de Joden in haar dorp. Ze zei: ik herinner mij dat ik een maaltijd aan het bereiden was. Puis, ceux qui avaient mangé allaient continuer à fusiller les Juifs pendant que ceux qui les fusillaient avant allaient manger. Er werd afgewisseld. De ene groep zat te eten, de andere fusilleerde Joden, dan wisselden ze af. De lokale politie heeft spullen van de vermoorde Joden
vermoorde, de spullen van de vermoorde Joden verkocht. Dans chaque classe, il y avait des choses différentes. Dans l'une, il y avait des vêtements de femmes. Dans l'autre, des vêtements d'hommes. Ze werden verkocht op school. In iedere klas lagen andere spullen. In het ene lokaal lagen vrouwenkleren, in het andere lokaal mannenkleren. Er werden mensen gevorderd om alle spullen te verzamelen. Het was een groot dorp waar veel Joden woonden en de huizen van die Joden werden helemaal leeggehaald. Alle spullen werden eruit gehaald door dus mensen die gevorderd waren door de nazi's. De executies gingen ook gewoon door terwijl de huizen van de inwoners, van de Joodse inwoners, werden leeggehaald. De Joden werden gefusilleerd en in gemeenschappelijke in massagraven geworpen terwijl hun spullen werden verkocht. Evgeny, die we eerder al zagen, die gevorderd werd om de spullen van de Joden te vervoeren met zijn kar. Zei ook dat die kar werd gebruikt gewoonlijk om onder meer meubels te vervoeren. Hier wordt dus de kar een ander doel toegekend. De ene dag is het een kar waarmee de spullen van de Joden worden vervoerd. De andere dag is het een kar van de kolchos. En dit maakte deel uit van het leven in die Sovjetdorpen. De executies bleken georganiseerd te worden door de Duitsers en door hun medewerkers, onder meer de lokale politie, maar op een heel geïmproviseerde manier. Zij maakten gebruik van de middelen die ter plaatse beschikbaar waren. Plankje, karren, wat dan ook. Die vorderingen speelden een heel belangrijke rol bij de uitroeiing van de Joden in de voormalige Sovjet-Unie. En dan vooral op het platteland. Op deze manier waren de doodseskaders heel erg mobiel, want zij hadden handlangers op die manier eigenlijk in ieder dorp waar ze kwamen. Handlangers die het vervoer verzorgden, die kookten. Et le manque de temps dont ils disposaient pour effectuer une fusillade dans un village en une journée. De la veille au jour de la fusillade jusqu'au soir, la journée génocidaire dans les villages que je vous ai présentés. De vooravond van de executie, de nacht, de hele dag van de executie. Leur quartier dans la ville proche. Les villageois achevaient de combler la fosse sous le regard des policiers. En nadat de beulen waren teruggekeerd naar hun dorpen, probeerden de burgers verder de doden te begraven. Mais nous continuons toujours à nous interroger. We vragen ons nog steeds af wat precies het statuut was van die gevorderde burgers in de Sovjet-Unie voor de oorlog. Nu, werden die burgers echt gedwongen? Dachten ze dat ze gedwongen werden? Wisten ze waartoe de putten zouden dienen die zij groeven? Of herhaalden die ze gewoon handelingen die ze gewend waren, putten graven, wat dan ook. Ging het gewoon om een aantal heel dagelijkse handelingen. Handelingen die op een dag van een executie een ander doel kregen dan gewoonlijk. Werden zij vergoed voor hun werk? Kregen ze bijvoorbeeld een jas of een paar schoenen van een van de slachtoffers? Dat zijn vragen die nog steeds open blijven. De executies in Wit-Rusland, Rusland speelden in op het rurale karakter
van de omgeving. De plank die gebruikt werd voor de executie werd nadien gewoon opnieuw gebruikt in de schuur. Het leven ging gewoon verder, alsof die Joden op een bepaald moment gewoon verdwenen waren. Er bleef gewoon geen spoor meer over van hun aanwezigheid in de dorpen. Sur laquelle nous ne cessons de formuler des hypothèses. We kunnen over dit fenomeen tijdens de genocide enkel gissen. On peut se demander si, sans l'implication de ces réquisitionnés, zou de genocide van de Joden en de executie van zigeuners zonder hulp van die gevorderde burgers wel zo snel hebben kunnen verlopen? Was het dan wel zo makkelijk geweest? Dat is een vraag die wij ons voortdurend stellen bij ons onderzoek. Dat is een vraag die nog steeds wordt onderzocht door onze ploegen ter plaatse.